persoon als bekend, wonen er in Nederland, maar vooral ook in Den Haag, heel veel mensen van Surinaams-Hindoestaanse afkomst. Ook een aantal van onze gedecoreerden van vandaag heeft deze achtergrond. Wie echt alles weet over de geschiedenis, de cultuur en het culturele erfgoed van Hindoestaan in Nederland en Suriname, dat is Ruud Tjander. Ruud! Ik mag vast Ruud zeggen, ik heb hier ook het plaatje nog, weet je, dat je dat mooie, ontzettend mooie boek wat je hebt geschreven hebt aangekomen. Meneer Tjander, beste Ruud, u bent een expert als het gaat om de Hindoestaanse geschiedenis en cultuur. U onderzoekt en beschrijft eigenlijk al uw hele leven de Hindoestaanse historie. U was jarenlang directeur van de Hindoe-omroep. U was adviseur bij de Stichting Hindoe Onderwijs Nederland. U begeleidde ook zelf Hindoestaanse studenten en u gaf huiswerkbegeleiding aan de Hindoestaanse scholieren via de stichting Paigam. Ik hoop dat ik het goed zeg. Paigam. U bent bestuurslid bij stichting Societeit d'Agora, een stichting die allerlei activiteiten op het gebied van de Hindoestaanse kunst en cultuur organiseert. U was bestuurslid en bent nu vrijwilliger bij de stichting Vrienden van Nikeri, die honderden kinderen met een leerachterstand en hun ouders ondersteunt. En u bent al jarenlang bestuurslid bij de André Loor Stichting, een stichting die de culturele en historische nalatenschap van de bekende historicus Loor beheert. U maakt ingewikkelde maatschappelijke thema's bespreekbaar. En dan schrijft u ook nog historische romans over het leven van de Hindoestaanse contractarbeiders in Suriname. U heeft met al uw kennis en inzet een belangrijke bijdrage geleverd aan de positieverbetering van de Hindoestaanse gemeenschap. En u zet zich in voor meer begrip tussen verschillende bevolkingsgroepen. Heel veel mensen vroegen aan mij, wil je Ruud in aanmerking brengen voor een onderscheiding? Waaronder oud-wethouder Ramlan, ik weet niet of hij er is, maar ik wou het even zeggen. U zet zich in voor meer begrip tussen verschillende bevolkingsgroepen. U bent deskundig en betrokken en voor al uw vrijwillige inzet ontvangt u nu een zeer verdiende koninklijke onderscheiding. Hartelijk dank. Ik hoop dat het een leuke dag voor je wordt. Goed zo. Geniet er vooral van. Zeer verdiend.